Ga. 2, 1, wacht. Ja. Komt. Ja, doe. Vader Jacob, Vader Jacob. Kijk, fout. Kom op, nog een keer. Flikker. Maar komt in elkaar, slaagt er nog niet. Kom, we pakken hem. We pakken hem. Kom, we gaan. Kut piano. Oh, hier, let op. Oh! Check mij. Bep. Wat doen de popelen engel? Geen paparazzi. Paparazzi, jongen. Paparazzi, moeilijk. Paparazzi, jongen. Hey, Tos, wat is paparazzi? Top. Maar ik kan Paris Hilton nadoen. Hey, zo, hè. Hey. Zeg hem af. Hey, Ik ga hem zo. af. Hey. Geen commentaar. Doe je nu uit. Jongen, flikker nou in top. Geen commentaar, je mag alleen piemel zien. Oh, is die meester. Ja. Kijk die koning. Hoda. Oh, die bal. Oké, jongens, dat was het.